Ah, een nieuwkomer. Welkom. Ik ben de president-directeur van Theme Park Inc. Onze vacature is voor een nieuwe assistant manager, maar ik ga met pensioen, dus jij kunt promotie maken. De aandeelhouders maken zich zorgen over mijn opvolging, want tussen jou en mij, mijn andere directeuren, hebben me allemaal teleurgesteld. Ik ben dom. Drie unieke zones. Het grootste, beste en meest winstgevende themepark ooit. Een verrijkende droom, maar wel een prachtige droom, vind je niet? Het komt nu op jou aan, vriend. Ik hoop dat je bent voorbereid op de uitdagingen die je te wachten staan. Oh, hallo zeg. We willen je graag deze baan aanbieden. Maar dan heb ik wel je naam nodig voor het personeelsdossier. En kies de optie attractiebaan in de Met de knoppen boven de lijst kun je uit verschillende objecten kiezen. Verplaats de blauwdruk naar de gewenste positie en draai hem met de komma of punttoets. Klik om het object te bouwen. Als er een ingang is die wordt aangegeven met een pijl, verbind je die met een wandelpad, zodat de mensen naar binnen... Om iets te bouwen, klik op het object dat je wilt hebben
en vervolgens op de knop Koop. Met de knop boven de lijst. Om een steunpilaar te bouwen, verplaats je de blauwdruk en klik je in het gele gebied. Als je de muisknop ingedrukt houdt, kun je de hoogte aanpassen. Om een steunpilaar te bouwen, verplaats je de blauwdruk en klik je in het gele gebied. Als je de muisknop ingedrukt houdt, kun je de hoogte aanpassen door de muis op en neer te bewegen. Om een steunpilaar te draaien, klik je erop en hou je de muisknop ingedrukt, terwijl je de muis naar links of rechts beweegt. Om een steunpilaar te bouwen, daar plaats je de blauwdruk en klik je in het gele gebied. Als je de muisknop ingedrukt houdt, kun je de hoogte aanpassen door de muis op en neer te bewegen.
Om de glooiing of helling van een baandeel te veranderen, klik... Om je eigen looping of kurkentrekker te bouwen, klik je in het gele gebied om de eerste steunpilaar te bouwen en vervolgens op een andere plek om de looping te voltooien. Om de hoogte van een steunpilaar te veranderen, klik je erop en hou je de muisknop ingedrukt terwijl je de muis op of neer beweegt. De bezoekers die in je park gegeten hebben, zijn erg tevreden. Gefeliciteerd! De bezoekers zijn erg tevreden over de drankjes die ze in je park hebben gekocht. Ga zo door! Om de glooiing of helling van een baan... Over de park. Je bent goed bezig met de knoppen boven de nieuwe animatie die je bouwt verschillende meer bezoekers voor je park.